Ja? Zet het op, je weet het, zet het op. Zet het op de site weer. Oké, serieus kijken hè? Halt en stand stil! Rechtsom! Rustig! 1, 2. Deze man maakt grond klaar. Wat? Morgen toe! Even naar voren! Morgen toe! Maak plaats voor het grond! Ja, vingers in de oren! Bunken! Een schitterende presentatie is er. Laai het knop! Allee! Ik zal nog eerder zeggen, dan kan ik zeggen tegen Joep de Keizer. Dan moet er achter de deur komen. Vingers in de oren! Dit keer laai het knop! De voet van het shirt. Vingers in de oren! Turning at 10 minutes. And as you can second, Tino has the microphone. Voor het begin al heel wat langer de verder besteden. Dank u. Joep, voor u steekt het 11e regiment, de keizer. En nu is het eigenlijk, zo lezen altijd in de toekomst, keizer weer voor hier nou, dat degene de keizer weer hoe dat klopt. Dat is eigenlijk nog wel. Joep, als je gisteren al niet gaat door. Dat is het niet nagekomen, dat moeten we oplossen. Ik zit er weer een plakbankje, dat is voor op de serieus op de keizer zelf. Dus het is heel mislukt. Jongen, wordt verdokken. Ik heb hem morgen afgelopen dan. Ik weet wat dit was vanaf geweest, maar toch een heel leuk gehoord is. Oké, voor donderdag best om het keizerschap binnen te halen voor de tweede keer. En ik zou zeggen, een prettige dag en voor een weer. En de rest komt van de week. Dank je. Bedankt voor het regiment, bedankt voor de fijne toespraak. Veel mensen hebben een shorte dag en veel succes met het kleine scheepje en de natuurlijk het regiment aan de rest geweest. De groene kranen. Max! Groene kranen uit de Riede Plaats. Dit is gewoon af. Zie je dat de groene kranen die papieren